Bad Billy Blue Festival. Ja, het was er 4 inderdaad. En elke keer toch weer even de naam. Hoe best toen die naam kwam trouwens van het festival? Hoe kon de naam elkaar weer? Nou, Bad is voor Badhuis. En Billy is, nou ja, rockabilly. En Blue, dat hebben we blues wat in bluegrass, zo wat. Ja. Dus ja, op die manier is het naam wat ontstaan. En dan krijg je een beetje, ik een outlaw namen. Ja, Dus, nou, ik vind het wel leuk. Ik bedoel, ik wel hier trouwens. Dus goed. Van hoeveelste keer nou? dit is de 6e keer. Jeetje. Ja, Ja, ik kom met een traditie ontwikkelen. ja klopt, ja. Wat game doen dit keer? Wat gaan we doen dit keer? Nou ja, natuurlijk lekkere muziek. We beginnen met hop-hop trio. Met Pieter van der Bij. En nou, dat wil ik wel even vertellen. Want Pieter is eigenlijk een beetje Mr. Bad Billy himself. Want die had van de 6 keer 5 keer onwezig geweest. En helaas wordt dit zijn laatste keer. Want hij had orenplan, maar... Ja, je gaat emigreren, toch? Hij gaat emigreren, inderdaad. Maar Claire, hij komt dus met hop-hop trio optreden. Daarna hebben we Sipke Visser met zijn band No Saint. Ja, dat is fantastisch trouwens. Ja, heel Mag ik er even erg bij leuk. zitten? Ja. Goeie muzikanten. Zit wat in de Americana, country sfeer. Klopt, ja. En de Stingers hebben... Zijn mij wel even zitten, Gien? Ga maar even zitten, dat is Beppe. Ja, kom maar even. Ja, jou die maar even del. Hartstikke mooi. Ja. Zo gezellig. Maar zei ik mij of Ja, net? zei maar jij mij, want het is natuurlijk... Van de band is er van alles te doen. Kijk, dat is alleen belangrijk voor het hele gezin dus Ja, voor eigenlijk. het hele gezin inderdaad. En nou ja, we hebben ook nog Huckleberry Hound Dogs, zieten ze. En Southern Billy ben ik heel blij mee. Eindelijk een Psychobilly band. En dat is al heel lang op mijn verlanglijstje. Dus ja. En dit jaar ik weer in je werk ik met de Frieske V8-rieders. Dat is echt heel erg leuk. En nou ja, inderdaad. Wat ging die doen? Nou ja, de auto's zijn dus... Ja, maar heel productie aan, of hoe zit ja, het? Ja, maar doe maar eens nog even naar het Beppe zitten. Geert. Kom Doe hier maar even. Ja, geef maar even naar het Beppe zitten. En nou ja, inderdaad, de band binnen welkom is voor de band. Ik van alles te doen, springcasts en heel leuk van de V8-rieders. Die hadden een oud auto met krietverf en die maaien de band gewoon opkleuren en doen. Dus echt te gek wordt dat. Ja, kom ik voor de op de 10, want hoe laat begint het dan? 2 uur beginnen we. Ja, bij het badhoes? Bij het Badhoes in de Westerijn. Op een Westerijn of beide? Ja. Vergees intreden, dus ik bedoel, daar hoeft het naar de moeten gaan. En mocht het meer waar worden, weer een meer waar scenario, dan komt er een tent bij. Er is een plan B. Ja, dat is er absoluut. Ja, maar goed, we zijn altijd optimistisch. En dit festival, ja, het is het leukste. Gewoon hier op een loft, met z'n allen. Zeker, ja. Een noffelijke dag. Elsie is welkom. Hapje en drankjes wel aanwezig. Ja, absoluut. Zeker. We hebben eigen foodtrucks en dat soort dingen. Dus ja, komt helemaal goed. Nou, en hele enthousiaste. Zijn er maar eens betijd bij, denk ik. Ja, zeker. Zij helpt mij, hè. Van het opbouwen. Dit is het nieuwe promotieteam. Hartstikke mooi. 15 juni, op een wedstrijd bij het Badhoes. Nou ja, wat wil je nog meer? Lekker eten, drinken, leuke bands. En wat dat onbelangrijk, kun je lekker Jim Deljan. En dan heb ik nog wat auto's erbij. Wat wil je nog meer? Tot letter, hij een eindtitel. Ja, oren al ongeveer is het dien. Hartstikke Dus mooi. ja. Leuk dat je het wist. Ja, hey, bedankt. Lekker op. En lietse dame. Goed zo.